parels van de nacht. Mijn vriendin zit naast me en ik hang in de stoel te balen. Want hoe kan het dat ik met de zon op mijn smoel alleen maar de schaduw volstralen? In mijn hoofd is het donker en toch verbrand ik. Je bent zoveel mooier dan je beseft, zegt ze met een traan. Ik zeg, ik heb iets nodig dat me redt uit deze donkere plek. Maar, dankjewel. Graag gedaan. Ergens voel ik dat ik heel ben. Een volmaakt mens. Die niks hoeft te bewijzen of halen, omdat alle wijsheid en waarde al voor mijn geboorte in mij zaten. Maar het is vaker dat ik mijzelf als een onaf project zie. En dat andere om mij heen zo perfect, al is dat vast projectie. Als ik eerlijk ben, balanceer ik tussen twee wensen. De een bestaat uit rust en vrede en de ander draait om eindeloze successen. Successen als geld verdienen en status. Wat een cliché, ik weet het. Maar op slechte dagen voelt het als falen als ik dit niet weet te behalen. Dan trek ik het bos in en ga ik jagen voor het vluchtig vullen van lege gaten. Maar het halen van doelen en die hoge lat zijn korte termijn fijn en vlakken snel weer af. Dus gooi ik het roer om en besluit ik het even te laten. Ik gooi het anker uit om in de donkerte rond te kunnen dwalen. Ik ken deze plek, maar ren daar altijd voor weg. En hoe harder ik liep, hoe sterker het werd, dus hoe goed ken ik het hier nou echt. In het donker valt niks te zien. Je komt alleen jezelf tegen. Na kilometers aan stappen voelt de grond wat slap en na één zachte trap vormt er een gat met prachtig licht waar ik mijzelf in laat zakken. Boven mij zie ik de donkere vlakte als enkel maar een oppervlakte. Als een muur om een kasteel, een beschermlaag. Van het mooie licht waar ik mijzelf in vind en ik snap de bescherming. Dit hier is kostbaar. Alles hier voelt af en niks is een vraag. Ik voel liefde, rust en langzaam een warme traan over mijn wang gaan. Ik haal diep adem en zucht. Ik ben opgelucht en voel langzaam de zon weer op mijn huid. Ik zie links mijn vriendin en geef haar een kus, want al die tijd zat zij hier bij mij. En ik geniet volop, want deze keer ben ik er zelf ook bij. Parels van de nacht.